Is het al klaar? Zo snel is het gegaan. Ik vind het echt knap hoe jullie het in elkaar gezet hebben. Qua sfeer doet het me heel erg denken aan het werk van Octavia Butler. Zo in de toekomst kijken, hoe de wereld er dan uitziet. Mooie taal, de poëtische taal, dat rappen. Mooie dansen, ook de kleding en het haar en dan die versieringen in de gezichten. Wat me verder opviel, dat was met name in het begin, maar ook later, dat er verschillende talen gesproken worden voortdurend. Hè? De passage waarin die plant zo aan het groeien is, elke keer als hij spreekt, dat vind ik natuurlijk ook mooi, hè, met al die planten die wij hier hebben. Het geeft een volheid van bestaan weer en in verband staan met natuur. Dus een soort recreatie van een geheel leven wat niet alleen uit dingen bestaat of boeken of wat dan ook. Dat vind ik mooi eraan, maar ook de inhoud van wat hij zegt. Geloof alleen wat je tussen de regels door kunt lezen. Want het doet me heel erg denken aan James Baldwin, met wie ik nu de laatste tijd bezig geweest ben. En een van de dingen die hij zegt: geloof niet alles wat witte mensen over je zeggen of denken. We leven in een tijd en in een maatschappij waarin jij alleen maar negatieve boodschappen krijgt over wie je bent en over wie je zult worden. Jouw kwaliteiten, die zijn niks waard. Mensen nemen jou niet voor vol aan. En we zien dat tot op de dag van vandaag nog steeds geldt, waar zwarte mannen in de Verenigde Staten op niks afgeknald worden. Ik vind dat ook een hele belangrijke boodschap die ik hier ook uit meeneem en die we ook door moeten geven aan jongere mensen. Je moet gewoon niet geloven wat je op televisie ziet, wat je in boeken en in kranten leest. Je moet voor jezelf nagaan of dat op enige waarheid berust. En vaak is dat niet het geval, dus je moet je te weerstellen tegen alle negatieve boodschappen die je binnenkrijgt. Dat is wat ik eruit haal.